Waar is Marijn? Waar is Marijn? Waar is Marijn? Wif Mejhal, czyli hala 5 maja. To już dzisiaj tutaj zieloni kanonierzy staną do walki o pierwsze zwycięstwo w drugiej fazie FIBA Europe Cup. Been in your role in this club? I've been in the basketball club already for a very, very long time. I think since my little boy was 6 and he's now 30. So I'm quite long time in the club. And this work I do for already 15 years. Oh. Yep. From the beginning of ZZ. This team, yes. Your outfit looks very good. Yeah, they find out something else every time. As long as there are glitters, which is very important, and it should be a little bit funny, something that you don't wear at home. That's the idea. You're a speaker at the club. Do you like your job? Yes, very much. Yes, it gives me the opportunity to create an atmosphere, which is nice. We are always very, very sportsmanlike for the guests as well. So we never make bad feelings or bad jokes about the opponent. Let the players do that. So we always. That's why I also do a little bit in Polish, as you heard, probably. I heard. That's so nice. That was so nice. Good to hear. So I think Polish is okay for me, but some languages are pretty complicated, I can say. Yes. How would you rate the first half of this game? Well, it was a little bit surprising because Warsaw was starting very, very good. And I thought, well, this is going all wrong. And then something happened, I don't know what. So now we have no idea how this is going to end. Mistrz Holandii pokonany różnicą 12 punktów. W tym roku to już koniec emocji na arenie międzynarodowej. Teraz wracamy na nasze krajowe podwórko, gdzie przed nami mecze w Sopocie oraz Zielonej Górze. Thank you.
you've been a couple of weeks that you didn't play, and now you're starting to come back. Do you feel your normal shape coming back? No, I don't think not yet, but I'm trying to get back there. It's been tough. I've been like 2-3 weeks out of basketball at all, laying in bed, and I'm trying every day to get mm-hmm. back in my normal shape that I was before. Yeah. Overall, the whole season, looking at the whole season, how do you feel about playing for Leiden? How does it go? It's great. It's been great here. I mean, it's been a couple months already, but I love it here. And I think we have more work to do. The season is going pretty good. We advanced to the second round of FIBA Europe Cup. So I think that's one of our achievements in this season, but plenty more to go. But overall, I think it's going pretty good. Yeah. How does it feel to have another Lithuanian player in the team? So you can discuss the coach in the other language? Yeah, we can discuss a lot of things nobody understands. No, it's actually very good. Mm-hmm. You know, to have somebody here that knows your culture, you know, you have the same jokes, everything. So I think it's great. Even in the court, sometimes we can say to each other something that maybe opponents won't understand or something. Mm-hmm. So, yeah, I think it's very good. Did you know him as a player before he came to Leiden? Yeah, I practiced with him at summers. He's from my hometown. We're under the same agent, so yeah, we know each other. For sure. Okay. Tonight was against Aris Leeuwarden, and you played for Leeuwarden 2 years ago, I think. Does it have another special feeling playing against your first team in the Netherlands, or is it just another opponent in this season? Maybe more last year when I was in Rotterdam, it had some kind of feeling, but this year, it's 2 years have passed, so it's just against a team. I know a couple guys over there, but it's just against any other team. Yeah, so probably when you play against Rotterdam this year, it's a bit different. Yeah, we already played two times, it was... Maybe playoffs or some... It was the same. I was playing against Rotterdam. I had that feeling, but yeah, against Aris, any other team. I'm glad that you see it, that I can see that you're starting to play like your normal shape, which you had in the beginning of the season, a bit all around, doing a lot of things on the court, and hope you can continue that. Yep, I hope so too. Well, thank you. Have a happy holiday. You too. And happy a good new year. Yep. You too. Gefeliciteerd met de overwinning. Een wedstrijd misschien met twee gezichten. Eerste helft close, tweede helft ruim erover. Ja, wat heet close? De eerste helft staan we 9 voor. Het is maar net tegen wie je speelt. Ik denk dat tegen sommige tegenstanders dat je dat niet close noemt. Maar je hebt gelijk. De eerste helft was niet best. Laten we daar eerlijk over zijn. De eerste 5 minuten was zeker niet goed. Beginnen aan de wedstrijd in een ongeconcentreerde manier. Op een ongeconcentreerde manier. Dat moet beter. Dat werd door de reinforcements een beetje beter opgepakt. Er kwam wat energie in de toko. Er werd wat meer samengespeeld, gepenetreerd. Penetration kick acties. Mm-hmm. Waardoor iedereen geïnvolveerd raakte. De verdediging werd iets opgeschoond. We hadden wel problemen met de guards 1-1. Gewoon 1-1 situaties. Ja. Was lastig, Brok en Maconda. Maar goed, ja, als jij zegt wedstrijd met twee gezichten. Ja, neem ik aan dat je bedoelt de eerste helft, tweede helft. Tweede helft win je dan bijna met 40. En dat is dan een ander gezicht. En dan blijkt het aan het einde toch een groot gat te zijn. Ja. Waar wijd je het grote gat überhaupt aan? Is het de diepte van je bank ten opzichte van de Aris die geen bank heeft? Kijk, dat wat ik nu ga zeggen, mijn antwoord, is vol respect. Ja? Wat Vincent daar doet in het hoge noorden is goed. Je ziet dat de jongens gedisciplineerd spelen, met elkaar samen willen spelen. Er zit individueel talent in die ploeg, dus petje af, ja, als eerste. Maar als je met 50 wint, ja, dan kun je allerlei redenen, we zijn gewoon beter. Ja. En we spelen thuis, dat bij elkaar opgeteld, 50 punten is een aardig gat. Ja, dan kun je over filosoferen wat je wil, we waren gewoon tweede helft stuk beter. Ja. Teredonen was het ook 30, geen verschil. Dat waren we ook een stuk beter. Ja, precies, een donor verlies vanavond van Joost United. Ja, ik heb het gehoord, ja.
Dus wat gaan we doen? 2 januari is de volgende wedstrijd. Krijgen de jongens kerstvrij af? Of gaan we gewoon nog een strandtrainingje er tegenaan gooien? Morgen trainen we nog. Dan zijn er een paar dagen vrij. Ik weet niet eens welke datum er zitten. Zoals je weet leef ik toe naar de volgende wedstrijd. Zijn er een paar dagen vrij rond kerst. Wat heet vrij? Ik neem dat iedereen verplichtingen heeft. Dan wel familiair, dan wel binnen het team. Weet ik niet of ze wat of wij wat organiseren. Weet ik nog niet eens. Maar in ieder geval een paar dagen, ik geloof 3, weg van trainingen. Dan tussen kerst en oud en nieuw trainen we gewoon. Want de eerste zullen we toch, we kunnen niet op de eerste beginnen en dan de tweede spelen. Dus nee, we trainen gewoon door. En moeten de tweede klaarstaan voor Den Haag. Voor wie? Den Haag. Ja. Oh ja, ik geloof dat we Den Haag 4 keer spelen in 4 10 dagen, januari, ja. Even kort nog voor het eind. Terugblikkend op de eerste helft van het seizoen. Tweede ronde FIBA Europe Cup gehaald. Nog gewoon nog in de race, zullen we zeggen. Kwartfinale beker. Tweede plaats in de competitie met slechts 2 nederlagen. Hoe kijk je er zelf op terug? Ik vergeet de Supercup. Supercup, eentje gewonnen, eentje verloren. Ja, nee, oké. Okay. De Supercup en de Supercup. Ja, dat klopt. ik denk dat wij sowieso het hele jaar, kalenderjaar 2021, als zijnde Leiden basketbal kunnen terugkijken op een mooi kalenderjaar. De tweede helft van het kalenderjaar, de eerste helft van dit seizoen, kunnen we ook best tevreden zijn, denk ik. We hebben 2 keer verloren in een competitie. Eerste wedstrijd uit in Den Bosch. Oké, kan gebeuren. Den Bosch is een goede ploeg. Zwolle is een goede ploeg. Hebben we van verloren. Tweede ronde Europees. Ik denk dat dat een pluim in de, weet ik wat, in, van de jongens mag zijn. Een veer op je hoed. Ja, veer op de hoed, daar. Netter geformuleerd, goed. Nee, veer op de hoed van de mannen is, gevochten, hard getraind. Dus ik denk, ja, afsluitend en gaande in 2022, dat we terug kunnen kijken met enige tevredenheid. Dat gezegd hebbende, zou ik niet de coach zijn als ik meteen zeg dat ik daar een sterretje bij moet zetten en dat we daar niet op kunnen leunen. De eerste helft van 2022, dus de rest van dit seizoen, gaat bijzonder zwaar worden. En niet alleen in de zin van wedstrijd na wedstrijd na wedstrijd, maar ook het niveau gaat omhoog. We zitten in Europa, dan op een gegeven moment, wat ik net heb ervaren, gaan we ook cross-border met België spelen. En dan de play-offs. Dus het wordt moeilijker in 2 opzichten. Tegenstanders worden beter. En iedere 3 dagen een wedstrijd. Dus tevreden tot op zekere hoogte met de eerste helft. Maar daar kunnen we niet op leunen. We moeten naar voren kijken en nog beter gaan spelen, ageren, reageren dan dat we dusver al hebben gedaan. Ja. Namens de spelersgroep van ZZ Leiden wil ik graag alle sponsoren en vrijwilligers. Ja, Merry Christmas! Happy New Year, man! Bijna kerst! Bijna kerst! Can I be honest? Come on, come on. Hey, yo, Merry Christmas, y'all. Y'all stay safe out there. Alright. Phenomenal. Don't do no fireworks. Hug your kids. Stay corona free. See you in the new year.